Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor het schrijven van een boek. Inderdaad, over West-Vlaanderen. Met wie heb ik het genoegen? Met Johnny van Voren en ik ben geboren in 1945 in IJsdijken. Wel bijzonder omdat ik al heel mijn leven op Hoofdland woon, want het geeft een speciale reden. Mijn moeder had, voor ik geboren werd, 2 maal een levenloos kind op de wereld gezet. En toen moest ik toch wel naar het ziekenhuis, toen mijn moeder van mij moest bevallen. Maar het ziekenhuis in Oostburg was gebombardeerd. En in IJsdijken waren er een paar locaties, dat waren noodziekenhuizen. Dus zodoende werd ik geboren in de bierkelder van brouwerij Cassandria in IJsdijken. En heeft dat nog consequenties gehad dat je graag een biertje lust? Ja, ik doe ook altijd graag een biertje. En ik denk dat dat daar aan ligt. Hè. Als je in een brouwerij geboren bent, dan is dat wel een beetje inherent hieraan. Maar goed, een week later ben ik met Hoofdlandse Kermis naar Hoofdland gekomen. En daar ben ik nooit meer weggegaan. Oké. Zeg, en kun je een beetje beschrijven wat je allemaal aan opleiding gehad hebt zo? Ja, ik ben dus in Hoofdland lager schoolonderwijs gevolgd. Ja. En daarna naar de ambachtschool Haan in Terneuzen. Ah ja. Dat was toen de tijd een 2-jarige opleiding. Dus dan werd er al gezegd, waar ga je voor leren? Word je timmerman, bankwerker? Er was geen voorbereiding, dus ik koos toevallig voor metaal. Ah ja. En ik heb 2 jaar de ambachtschool gedaan. Daarna ben ik naar Vlissingen gegaan, naar de bedrijfsopleiding van de Schelde Scheepswerf. De Schelde Scheepswerf in Vlissingen? Ja, in Vlissingen. Die en dan ging je met de kont over? Ja, dan gingen we elke dag 's morgens om 5:30 met de bus. Dan reden we over IJsdijken naar Breskens met de boot over, de Scheldeboot noemden ze dat. Ja. Heel veel mensen uit Zeeuws-Vlaanderen werkten. Ja, zeker. Dat was een grote werkgever. En daar heb ik dus de school afgemaakt. En dan ben ik ongeveer op 18-jarige leeftijd ben ik teruggekomen naar Zeeuws-Vlaanderen, want ik was niet zo graag aan de overkant. Mentaliteit sprak me niet zo aan. En dan ben ik gaan werken bij de jachtwerf toen de tijd van de gebroeders Maas in Breskens. Aha. Ja, en daar heb ik gewerkt eigenlijk tot 1970, bijna tot 1970, onderbroken door 2 jaar militaire dienst in Duitsland. Ja. Dus, en toen kwam de opbouw van de industrie natuurlijk, hè, Douw en al dat andere soort dingen. En dan ben ik ook in de industrie gaan werken. Dan ben ik in principe bij een Duitse werkgever gaan werken. Betaalde goed en ik wou ook wel geld verdienen. En dan ben ik tot aan mijn pensioen gebleven. En hoe lang ben je nou mee pensioen, Johnny? Ik ben van 2004 met pensioen. Oké, dus ook alweer 16 jaar zo. Ja, ik had nog geluk bij de goede lichting te zijn, die vroeg eruit moesten. Ja. Dus ik ben op 59-jarige leeftijd gestopt. En dan ben ik op 60-jarige leeftijd om mijn vrije tijd in te vullen, naar de kunstacademie gegaan in Eeklo. En daar heb ik dus de opleiding tekenkunst gevolgd. Dat heb ik 9 jaar gedaan. Ja. En daar heb ik dan eigenlijk het idee gekregen om een boek te schrijven. Zo. Ja, daar kwam je in contact met mensen die dan toch wat, anders is een groot woord, maar creatiever zijn. Ja. In hun denken en doen. Dan kwam ik in contact met mensen die schreven gedichten of die schreven een verhaal. En ik vond dat mooi. Ja. En die lieten mij dat lezen, omdat ik ook geïnteresseerd was. Ja. En zo kreeg ik steeds maar meer de drang om mezelf ook eens iets op te schrijven. Je werd eigenlijk als technicus, want je had een technische opleiding, werd je gevoed om die creativiteit te botvieren. En dat heeft geresulteerd in dat boek. Ik ging daar in de eerste 4 jaar 4 dagen in de week naartoe om te tekenen en te schilderen. Maar ja, daar ontstonden allemaal contacten met die mensen. En zo kreeg ik daar eigenlijk toch het idee om een boek te schrijven en de wil om een boek te schrijven. Maar hoe komt het nou dat dat zo makkelijk leesbaar is, dat boek? Ja, ik heb er al met iemand over gepraat, die denk ik daar verstand van heeft. En die zegt, wat jij opschrijft, heb je allemaal zelf meegemaakt, zelf bij geweest. En daarom leest dat zo lekker, omdat je gewoon eigenlijk opschrijft wat je meegemaakt hebt. Als iemand anders een boek schrijft, moet hij een verhaal verzinnen, personen verzinnen, situaties verzinnen. Ja. Warm, koud, dus gevoelsleven en zo. Maar ik heb dat gewoon, het begin bij de lagere school. En de eerste tik aan mijn oren, die voel ik nog. Ja. En die schrijf ik dat ook op. En misschien daarom. Dus je bent eerst op de kleuterschool begonnen. Ja, de kleuterschool. Daar een leuk verhaaltje van kunt vertellen. Ja, dat was allemaal heel anders. Dan moesten we gewoon. Op de kleuterschool zag je dus hoofdzakelijk met je handen over elkaar op een bankje.
En dan moesten we tekenen, rechts tekenen. Ja. Hè? En ik was gelukkig rechts, maar bijvoorbeeld mevrouw Ellie, die is, ja, werkelijk waar, die doet alles links, maar die schrijft rechts. Omdat ze een tik op de... Ja, als je dan je pen in de linkerhand krijgt, kreeg je met de stok van de zusteren, want dat waren nonnen, Ja. een tik op je handen. Dus, Ja. ja. Dus de kleuterschool, dat was bij de nonnen en Ja. dan ging je naar Dan gingen we naar de lagere school. Ja. Hè? Dus dat was ook heel anders. Ja. Het was allemaal klassikaal werd je opgeleid. We dreunden daar het ABC op en haapnoot, mies. Ja. Het ging allemaal heel anders dan nu. En de tafels van 1 tot en met 10 en noem maar Ja, op. de tafels leren Ja. natuurlijk. Hè? En dan kwam de pastoor natuurlijk en dan moest je de catechismus leren. Elke week moest je de catechismus uit je hoofd Ja. leren. En oei, als je dat... Waartoe was zijn ook wij niet mijn paarden? favoriete bezigheid, maar goed. Waartoe zijn wij paarden toen nog, hè? Ja. Dat was de eerste vraag. Ja. Maar ben je ook misdienaar geweest? Nee, dat ben ik niet geweest. Dat is ook een mooi verhaal eigenlijk. Mijn broer, mijn oudste broer Piet, die was misdienaar. Ja, want het was een eer voor de familie als er iemand misdienaar mocht zijn natuurlijk. Maar ja, Piet, die dronk van de Wismijn. Er stond een fles wijn in de sacristie, hoe heet dat. En Piet die pulde er aan en toen kwam de koster binnen. Oh, dat was, oh jezus, en dat was een schande voor onze familie. En mijn broer mocht geen misdienaar meer zijn, maar ik ook niet. Jij ook niet, Niemand natuurlijk. meer van de familie. Nee. Maar ik moest wel, daar kwam de hoofdonderwijzer van school naar mijn vader toe en dan zei hij, ja, Johnny mag geen misdienaar meer worden, want het is een schandelijk iets gebeurd. Maar hij moet wel iedere zondagmorgen het orgel bedienen. Dat was een handpomp voor de lucht. Oh ja, Dus ik stond iedere zondagmorgen om 9:30 aan de orgel en dan pompte ik tot de organist klaar was. Ja. Mijn vingers blauw. Dat was niet zo prettig werk. Dat moest ik dan doen. Dus Ja. dat had ik dan te danken aan mijn oudste broer. Ja, maar een geldelijke beloning was er Ja. niet bij natuurlijk. Nee. Financiën. Ja, dat is gebeurd. Ja. Oké, en dan ging je dan verder naar de Ja, technische dan, school. dus dan in die lagere school, dat was ook allemaal heel anders dan vroeger. Ik zat in de 6e klas, maar toen had je ook nog een 7e en Ja. de 8e klas. Als voorbereiding van, hè? Nou ja, dat waren kinderen de helft van de kinderen ging toen niet naar een andere school. Dus ik was, omdat ik de zoon was van een arbeider, moest ik al blij zijn dat ik naar de ambachtsschool moest. Want de meesten gingen werken bij je aannemer, de meiden gingen naar de snoepjesfabriek in Lutijn, naar Breskes. Oh ja. Dus die zaten in de 7e en de 8e klas te wachten tot ze 15 jaar waren. En dan waren ze niet meer verplicht en dan konden ze gaan werken, gaan dienen bij een burger of zo. Zo ging dat. Ja. Maar die klas, daar werd eigenlijk weinig aandacht aan besteed. Ja, en toen de verder opleiding? Ja, toen, nou, de ambachtsschool natuurlijk. En heb je er ook nog een smeuig verhaal van? Ja, dus ik kon wel redelijk goed leren, dus dat was het probleem niet. Ik had altijd één onvoldoende en het was voor gedrag. Ja, dat was zo. Ik had alles zoveel 7's en 8 voor, maar voor gedrag. Ik ben ook eens een keer van school gestuurd. Oh. Bij de praktijkopleiding van Lassen had ik, dat was nog een ouderwetse karbiet-installatie. Met karbiet werd het gas gevoed en zuurstof toegevoegd. En toen moest ik van de leraar met een andere jongen die karbiet-installatie schoonmaken. En toen stak ik een stuk karbiet in mijn zak. Ja. En toen, een dag later, had ik thuis een klein busje gemaakt met karbiet in en een klein haartje erin. En als je daar dan water bij doet, dan weet jij wel wat er gebeurt. Ja, zeker. Even een pof. Dus het was tijdens het lassen, en als dat er een te lassen, dat die hagers laten schrikken. Dus ik doe een heel klein beetje water, dat deksel goed vastgeklopt en ik schoof die lascabine in. Maar wat gebeurt er nou? Net voor ik erin gaat de leraar erin. Die leraar gaat de lascabine in. Dus ik eruit en ineens een knal. Allebei, ja, zo wit als het gat van een dode soldaat, zeggen ze op hoofdplaat, kwamen die de lascabine uit. Dus ja, dat was natuurlijk veel uitgelegd. Wij hadden die installaties schoongemaakt, dus ik moest naar de directeur. Ja, werd ik van school gestuurd. 2 dagen van school gestuurd. En wat zei je pa? Nou, ik zei thuis niet. Oh. Nee, ik zei niks. Ik kwam thuis en toen moest ik elke dag 10 reglementen schrijven. Dat was een dag schrijven. Oh ja. Dus ik zei gewoon, ik fietste met de jongens mee naar school. En in het toenmalige wandelpark in Terneuzen zat ik op een bank al die dingen te schrijven. Oh ja. En de tweede dag kwam ik thuis en dan had mijn vader natuurlijk een brief gekregen. Oh, god toch. Ja, dat kwam niet goed. Nee. Dat wil je niet weten hoor. Ja. Toen waren Dus ze dat nog is niet zo klein. flauw. Dus ja. Dat hoorde toen bij de opvoeding, toch? Ja, dat hoorde bij de opvoeding. Zou Dus nou ja, niet- maar goed, allemaal goed gekomen wel. Ja. Dus ja, dan later naar de Schelde. Ja. Dus toen ben je bij de Schelde. Ja, daar heb ik vak geleerd natuurlijk. Ja.
En, ja, maar ik wou daar niet blijven, met die boter was echt niet te doen. Toen ging ik om 5:30, moest om 5 uur opstaan 's morgens. Dan naar de bus van 5:30 was ik om 6 uur thuis. Dan volgde ik nog 2 avonden in de week avondschool op de LTS in Oostburg. Dus dan stapte ik om 6:30 op mijn fiets. Dan was ik om 7:30 in Oostburg. Dan was ik om 9:15 weer thuis. En om 5 uur liep de weg er weer af voor naar Vlissingen te gaan. Ja. En ook de zaterdagmorgen nog werken. Maar dan die uit Hulst, die moesten dan nog verder rijden. Ja. Maar deed je dan met een brommertje of zo? Nee, later kreeg ik een brommer, die had ik verdiend in de brouwerij. Oh ja. Ja, al bijna verdiend. Ik had nog 100 euro tekort. Maar die leende ik van mijn vader, maar die moest ik wel bijverdienen. Ik kreeg niks, hè. Je moet alles verdienen. Maar goed, ik had een brommer, dan ging dat er wel wat makkelijker. Dan ben ik later naar de jachtwerf gegaan bij Breskes. Ja. En dat was een hele mooie tijd. Van Breskes, ik heb er ook een heel stuk in mijn boek over geschreven. Prachtig. Prachtig, hè? Dat was toen in de 60er jaren een drukte van belang op die haven. Hè? Ja. Er werkten bij Maas op de jachtwerf 90 mensen, bij Van der Zanden 50, bij Kees Rijnhof 10, bij Van Oosten 10, bij Van Vught op de Scheldekaas ook 8. Dat was een hele drukte van belang. Dat waren hoofdzakelijk Bresciaans. Ja. En die fietsten dan om 12 uur allemaal naar huis om te gaan eten. En ik kwam van Hoofdplaat, wij bleven daar. Dat was een uur tussen de middag. Maar goed, dan gingen we naar de visserschepen kijken of zo. Dat was altijd heuring op die haven. Ja. Ik had daar ook een handeltje in vis. Toen al? Ja, toen al. Ja. Ja. Ik ging naar de Breskes 24 van de familie Venijn. Die woonde in de Julianenstraat op nummer 8. Dan ging ik 's middags naar Mina, heette die vrouw. En dan bestelde ik garnalen en kleine tongetjes. S'avonds haalde ik die op. En die ging ik met 2 emmers vis aan mijn brommer, reed ik dan terug naar het dorp. En die leurde ik dan op het dorp uit. Toen al, joh? Ja, en dan had ik zeg maar 10 gulden verdiend. Ja. En dan kon ik een extra biertje drinken in het weekend. Ja, dat was natuurlijk fantastisch. En dat paste goed dat je in de brouwerij geboren was. Ja, de brouwerij gebeurde. De brouwerij, dat is ook een mooi verhaal. Dat heb ik ook helemaal beschreven in het boek. Daar heb ik altijd gewerkt, bij de brouwer. En dan moest ik ook zoiets, dan kocht hij flessen jonge klaren. En die moesten we allemaal in een vat gooien. Dus de cassules weer allemaal in een vat. En dan gingen er 200 flessen in een vat, dat had hij zo'n overvat. En dan gooide hij daar 20 liter water bij. En toen moesten we weer de flessen erop vullen, want dan hadden we natuurlijk wel 20 meer. Oh ja. En die werden weer dichtgeplakt en die werden verkocht, hoofdzakelijk in België. Want in België was de alcoholpercentage van de jenever was lager dan in Nederland. In Nederland was dat 40% geloof ik. En in België 35%. Okay. Dus dan ging ik met de brouwer mee en dan leurden we in België wat drank uit. Ja. En aan het eind van de rit gingen we naar Gent. Een heel mooi verhaal. Dan was ik denk ik 14 jaar. En dan ging de brouwer naar het bordeel. Oh. Ja, naar het bordeel. Echt gebeurd, hè. Maar wist jij dat toen wat dat was? Ik wist niet waar ik kwam, natuurlijk. Dus ik kwam als een groot herenhuis, zie nog voor me. En allebei met 4 flessen jonge klaren. En belde aan en werd er open gedaan. En dan zat er een soort receptie. En daar zat een madame. En die gaf hij zijn jenever af. En ga jij daar maar zitten? Dan zat ik zo op zo'n pluche bankje. Dat waren allemaal 10 lantijnen. En dan ging zo'n eigenaardige muskenscheur. Ik snapte er helemaal niks van. Maar op een gegeven moment kwamen er 3 dames van de trap af. Helemaal in ornaat. De boezem trilde van de trap, zo zeg maar. Hè. Dus mijn ogen vielen echt uit mijn kast. Hè. Ja. Want het hoofdplaat liepen de vrouwen allemaal netjes zedig gekleed. Ja. Ja. Nou ja, en dan maakte de brouwer een praatje. Die ging met een van de dames naar boven toe. Ja. En ik zat er op een bankje, er kwam er zo'n mevrouw naast me zitten en die wreef om mijn haar. Maar ik was er helemaal niet goed van, zeg maar. Hè. Dus, maar goed, ja, dat was toch een ervaring als kind nog. Ja. En dan zit je daar in je korte broek in de bordeel. Ja, dat is allemaal gebeurd. Ja. Nou, even behalve dat boek, hè, want we zijn al een tijdje bezig natuurlijk. Heb je ook nog een stuk geschreven over het palingvissen? Ja. Kun je dan nog even iets dat is, ik ben toen in contact gekomen, ik ben in 1970 ben ik in contact gekomen, wou ik ook gaan vissen en dan ben ik in contact gekomen met 2 oude Hoofdplaatse stropers. En die hebben mij een beetje het vak geleerd. En later ben ik in contact gekomen met Piet Pladet. En Piet Pladet, dat was eigenlijk de koning van de palingstropers van West-Vlaanderen. En bij Piet kwam iedereen. Daar kwam de boswachter, bij Piet kwam de rattenvanger. Bij Piet kwam Scheriel, heet die, Rots, dat was een commissionair in uien en peeën. Ja.
En die wisten alles. En Piet, die wist zelf niet meer vanwege zijn gezondheid. En daar ben ik leren netten gaan maken. En die had een soort spreekuur? En die kwamen allemaal op een verkeerde... Dus de boswachter kwam de woensdag, de dinsdag kwam de Dus die zagen elkaar niet, alleen die zagen Piet. elkaar niet en Piet liet die allemaal vertellen. En die man die had de haven om iemand te laten vertellen. Hè. Ja. Dus die lag al die puzzeltjes in elkaar. En ik kwam dan, ik zei, ik heb daar gevangen en daar gevangen, ik heb dit gehoord. Ja. En die wist helemaal wat er gebeurde in West-Vlaanderen qua palingstroperij. Dat was eigenlijk het middelpunt van de palingstroperij. Maar ik ontbrak jou een beetje, maar die heeft ook jou, en vandaar die attributen hier. Ja, die heeft mij, kijk, dat zal ik laten zien, heeft mij nog op de ouderwetse manier fuiken leren brengen. Ah, ja. Dus kijk, dit is een fuik, die is gewoon gemaakt met een bolletje touw. Dus dat is gewoon steeds maar, ik zal even dat andere laten zien. Ja, dat laat dat zien, dan kan je dat zien. Kijk, dat is dus, kijk, hier ben ik nog bezig geweest. Ik heb ook op oude ambachtenmarkt gestaan, daar heb ik dat gedemonstreerd. Ja, dat wil ik even benadrukken, want ik zag ook in je boek dat je ontzettend veel jaarmarkten, braderieën Ja, en zo. daar ging ik met Oké. naartoe en dan breidde ik een net. Hè, op de ouderwetse manier nog, hè, zoals mijn vader heeft het ook nog gekund en de oudere mensen. Dus, en die mensen, ligt het boekje daar eens, Jan? Die mensen, kijk, die hadden een eigen manier van, kijk, die maakten een tekening. Ja, laat maar even aan de camera zien zo. Een tekening, Ja. maar daarvoor schreven ze dat gewoon op. Dat is, ik heb gelukkig nog een paar van hele oude vissen, dat kan makkelijk 80 jaar oud zijn. Zo. Die schreven van de eerste steek, Ja. zo dit, en dan doe je dat, en dan doe je dat. En die Ja. schrijven heel zo'n fuik op. Dat is heel kostbaar, ben ik daarop. Dus dat heb ik ook gedaan natuurlijk. Dat is natuurlijk ook wel een mooi ding. En het voordeel als je dan vist, dat is ook best wel een leuk verhaal. Het voordeel als je vist en je kan zelf je netten maken, kan je die aanpassen aan de situatie. Oh ja. Kijk, dit vuistje, dat kan je niet kopen. Dat is eigenlijk te klein. Maar ik zal zeggen waarom ik dat maakte. Ik had er zo wel een stuk of 5, 6. Kijk, dit is maar 20 centimeter hoog. Kijk, dit is een palingvuistje Ja? hier. Als in mei, half mei, de karper de eieren legt, die doen dat op ondiep water. Dus je had hier bijvoorbeeld de bierkreek. Ja. Op het eind van de bierkreek was het allemaal een soort ondergelopen leiland. En daar is het water vlug warm en dan heb je begroeiing. Ja. Maar dat is maar zo hoog, dat water. En die karper, als die eieren gaan leggen, die gaan daar naartoe en die leggen eieren. En dan komen de mannetjeskarpers en die slaan hun zaad, bevruchten die eieren. Ja. Maar wat eet een paling graag? Visseneieren. Oh ja. Als je een paling vangt in mei, die zit vol met kuit. Oh ja. Dus de kunst was om daar vuikjes te zetten. Ja. Dus dan fietste ik door de polder en dan hoorde ik, ik hield dat van begin mee in de gaten, geregeld. En in één keer fiets je op een mooie zomeravond, fiets je dan langs die kreek en dan hoor je die klappen van die karper in het riet, heb je waarschijnlijk ook wel eens gehoord. Ja, tuurlijk. Ja. Ja, en dan is dat moment, dat is de paaitijd. Ja. Dan zette ik vlug die vuikjes, want de paling weet dat ook. Dan gaat de paling, die gaat daar naartoe en die eet die kuit. Maar dan stonden daar mijn vuikjes. En dan ving ik elke keer tussen de 10 en de 15 kilo paling. Zo. En dat was ieder jaar een terugkomend fenomeen. Ja. Ik hield het in de gaten en ik had zo'n paar plekken waar je normaal niet kan vissen, omdat er maar 25 centimeter water staat. Maar dat is de ideale plek. Ah. Ideale paaiplaatsen zijn dat. Ja. En daar maakte ik dan zelf die vuikjes voor. Ik wil me aangeven dat dat dan het voordeel is dat je dat zelf kan maken. Hè. Ja, dus eigenlijk had je alles. Je had de verhalen van die vriend van jou. Je kende de streek. Je kende natuurlijk ook dat palingfuiken maken. Ja. En ook het zetten, want dat is ook een vak apart. Ja, goed. Hè. En daar heb jij eigenlijk je hobby van gemaakt. En ook het uitvloeisel was dan dat het ook in het boek kwam. Ja, dat is heel beschreven over het boek wat ik allemaal meegemaakt heb. Ik ben ook een keertje gepakt door de politie. Oh. Door de veldpolitie s'nachts, staat er ook in. Ja, dat is de risico van het vak natuurlijk. Heeft een paar cent gekost, maar ja. Maar goed, die mensen waren s'nachts op pad. Er waren heren nog van de veldpolitie toen de tijd. Ja. En in één keer krijg je dan zo'n licht in je, kwam het water uit. Ja. En dan kreeg je een licht, halt politie. Werd aangehouden wegens visstroperij. Ja. Nou ja, prima. Ik heb nog een biertje. En we hebben samen een biertje. Ja. Ja, zo weer. Ja, het is ik zei, nou, jij hebt gewonnen nou. Hè? Ja, maar even terug naar het boek, Tussen Water en Wind. We hebben nog niet uitgelegd waarom dat het tussen water en wind ligt. Nou, hè? dat zal ik ook gaan vertellen. Hey, kunnen we het daar mooi mee afsluiten, denk ik? Ja, nou, ik heb het zo genoemd, omdat water en wind is een term uit scheepvaart, scheepsbouw.
Ze bedoelen daarmee het gebied net boven en onder de waterlijn van een schip. En dat ene keer zit dat afhankelijk van lading en wind, zit dat stuk onder of boven water. En als ik terugkijk op mijn leven, heb ik ook zo geleefd. Ik heb altijd in de Westerschelde zijn we gezwommen. We speelden in de kreken in Hoofdplaat. En dat staat er ook allemaal in al die verhalen, hoe eieren rapen en dat soort dingen. Dan heb ik op de scheepswerf gewerkt in Vlissingen, ook aan het water. De jachtwerf in de haven van Breskens, altijd aan het water. En dan natuurlijk bij het vissen was ik minstens 2 nachten in de week aan, op of in het water. Serieus, ja. Dus heel mijn leven speelt zich af tussen water en wind. En ik denk, want ik heb ook het nawoord gelezen, of het voorwoord eigenlijk. Je vindt eigenlijk van jezelf dat je altijd meewind gehad hebt hè, in je leven, hè? Zeg je? Meewind? Ja, klopt Jan. Ja, ik ben van een generatie denk ik. Ja. En dat meen ik echt hè. Wij zijn geboren en ik ben in een arm gezin geboren. Maar ik heb nooit geen honger of kou gehad. Nooit niks tekort En ook gehad. geen oorlog, hè? Nee, gewoon altijd. Dat was de eerste prioriteit, eten en kleren. Ja. En de rest kwam dan wel. En als je wat moest hebben, moest je ervoor werken. Er allemaal niks mis mee. We hebben heel hard moeten werken. Ik heb heel mijn leven hard gewerkt. Ja. Maar daar ben ik blij mee dat ik het gekund heb. Hè? Want Ja. er was altijd voor iedereen van mijn generatie, altijd was er de mogelijkheid om te leren, Ja. te werken, een baas te vinden. Je kon je baas uitzoeken. Hè? Ja. Dus ik denk dat, en dat is zo gegaan tot 2007 toen de bel spatte. Maar dan hadden de meeste babyboomers wel al hun Ja. schaapjes op droog, denk ik. Ja. hè? Ja. Ja. Ik heb daar altijd, ik moet daar voorzichtig mee zijn, hij zegt, maar ik heb altijd wel het idee, als je van mijn generatie bent en je bent gezond geweest en je hebt gewoon je best gedaan en je komt dan wat tekort, kijk dan toch eigenlijk maar in de spiegel, Nou ja. vind ik. Ja, ja. Of je moet Behalve echt- natuurlijk mensen die door omstandigheden niet... Je kunt pech hebben in de relaties, Ja, je dat kunt kan allemaal, ziek maar worden het en gewoon zo. Maar verlopen, jij hè. bedoelt, We als hebben je... allemaal de kans gehad. Ja, oké. Onze generatie, het is nu al een beetje anders denk ik. Even nog een laatste vraag. Hoeveel is de oplage van dit boek? Er zijn er 1100 gedrukt. En? Maar ik heb het geluk gehad, en dat is wel heel belangrijk, dat de Heemkundige Kring West-Vlaanderen heeft het verkozen tot jaarboek. Oh, gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Dat is een hele opsteker. Ja, Er is ook 700. een soort label hangt er nu aan dat boek. Hè? Ja. Dus die hebben die 700 boeken al uitgedeeld aan hun leden. Ja, En dan zijn er nog 400 gedrukt voor de particuliere verkoop. zo, ja. Maar dat gaat heel goed. Ah, mooi. Ja, En waar het kunnen wordt al, ze worden al schaars. Dus En waar kunnen ze het boek ze bekomen? kunnen het bij mij kopen. Ah, ja. En bij de bakkerij Verdonk op Hoofdplaat. Bij de drukkerij Durenkamp natuurlijk. Die verkopen het ook. Die sturen het ook op aan mensen en zo. En bij Primera aan Breskens. Oké. Zullen we het daarbij laten? Ja, dat is goed Jan. Oké, nou bedankt voor je komst. Dan ga ik nu de kijkers bedanken. Nou beste kijkers, dit was Johnny van Voren. Ik heb echt genoten hoor. Ik heb het boek al gelezen. Ik raad u aan, doe dat ook. Want het gaat echt over het leven van ons als babyboomers. Hè? Ja. Oké, nogmaals dank. Ja.